Miljoen, het is maandag 23 maart. Welkom bij Biens. Miljoen Martin Walinga. Hij organiseert een clash tussen de beste Friesdammers van de wereld. En wielstaf vriendin van het Limmengenietje stapte 21-jarige Tineke Klevering in het bestuur van het Wetterskip. En Aad Oostenbrug is uit zijn wintersliep gelukkig en kleer voor een heel mooi naai groeisum seizoen van de Bientuin. Hoe zou maar we er nou op uit? Ja, we moeten eens een keer achter de hagen bij om even de blik verrommen. We gaan even heel naar de boer van Beer Boel. Die is druïde. Ja? Die had een product door Moana staan en was staan bij turneren met de waarkast. Oké. Dus Aad, bij de Hagenwaai en avontuurlijk. Het veld in, ja. Wat is het idee? Ja, nou, er is meer dan alleen nog in de tuin verzameld. Ik ben heel veel nieuwsgierige mensen die met dingen bezig zijn en waar we eigenlijk we hebben net volle aandacht voor hangen. Het lijkt dus wel leuk om die mensen weer op te zoeken. Dus dat is het naaibiend van het seizoen. Nou, daar Ja. praten we mee door. Ja. En ik hoe dit, Ja. hoe de hype, die het misschien Stalwol helemaal ontketend heeft. Hè? Dat wist net, want wij winnen wel een van de eerste nemen die Bientuin. Het zou er misschien wat mee erbij zijn, maar ik weet het niet. Oké. Ja, we zullen het hebben over de Fries Damien, want het wordt heel niet populair, vooral in het boeteloon. Maar kennen de internationale top, die de Friesen verslaan of is het nog lang net zo vier? Nou, dat zal deze week blikken, want morgen begint in Frencher het Friesdam evenement Friesland Open. Aan tafel Martin Walinga, welkom. Ja, goed. Ja, Dat Friesdamien, daar heeft hier van alles bij. Die zullen we gewoon eerst nog even zien hoe het wil werken. ja, Dat was handig, hè? Ik heb een heel iets voorbeeld zien. Dat is een opening daar binnen peer zetten spelen. En op dit... Ja, dat is die iPad, hè? Ja. Nou, ik wil het eerst even in een filmpje zien laten. Die iPad die komt s'avonds. Zullen we dat dan? Ja, doen we dat eerst even. Nou, in het Friese spel moet dus ik rug uitslaan. Nou, en ik zeg maar, als het zo stiet, moet dus ik uit west slaan. Nou, en als het in deze variant, hè, dus in het Friese spel, moet je sa, maar dan moet je dus ik qua slaan. Nou, in het Hollandse spel moet je dan alleen maar die en die slaan. I never saw it, and it is really complicated, but who knows? It is like life, to explore. D and so, yeah, Ja, dit is een man die vliegen hier maar, hè? Hoe die dit, de vieze wereldkampioen? Nou, dat voelde net daar steeds maar. Nee. Dat wie voor hem nee, dus hij wie went om alleen maar in te slaan en de rug uit en noordwest slaan, ja, dat is heel apart van die man. Ja. Maar toch vinden ze het internationaal schoen een leuk spel. Hoe kist u het lezen hoe dat kan? Ja, dus het internationaal dam heeft eigenlijk wel een iets probleempje, of eigenlijk een groot probleem. Het eindigt heel vaak in remise. En dat is met Friesdam haast net. Een heel iets verschil, dat betelt hem uit en dan win je het spel. Dus attractiever is het? Het is attractiever, er zit een soort slagcombinaties in. Toch omdat we rug uit en noordwest slaan. En dat maakt het spel heel nieuwsgierig om te spelen. Ja, maar dat internationale dammen is grut. Hè? Dat wordt je maar verzinnen, maar dat is met Friesdam nog net zo. Nee, we binnen dat van de groen ontelen. We proberen dat een internationale sport van te maken. Ja, dat is een hele ambitie. Dat liep het aardig te slagen, want hoeveel dogen er van mooi in French? We hebben 26 spelers op papier. 13 uit Friesland en 13 Roenum uit de Wraadwaai. En wat zijn dat voor types? Die uit de Wraad, we hebben de Wraadkampioen Alexander Georgiev, die komt uit Sint-Petersburg. We hebben nummer 1 van de Wraadranglijst, dat is Alexander Schwarzman. We hebben de Wraadkampioen Checkers, Michele Borghetti uit Italië. We hebben een kampioen van Afrika, Makadou Nidjaya. Ja, ja, prachtig. Maar waarom komen ze? Waarom vinden ze het zo leuk? Ze vindt speel geweldig. Ze vindt speel echt absoluut geweldig. Maar er zit dus ergens een rust thuis. Die zit maar in zijn bordje en die zei, nou, laat ik die eens even op zijn Fries dwan. Ja, we hebben wat internationaal toernooien bezocht. En we hebben, vriend hier heb ik materiaalskreun, we hebben boekenskreun, hebben we in het Russisch vertaald en in het Frans, in het Engels. En dat speelde ze uit te downloaden. Er is wat software ontwikkelen. Dus de man kan thuis aan trainen. Ja, dan heeft het door die app. De Sawaas neemt maar ik wil even hoe die zelf. Want daar heeft het initieerd, net al in zelfs, maar de best zelf een grutmaster. Jerien. Nou ja, kist daar zo'n man verslaan, die Rus? Nou, in principe moet dat makkelijk kennen. Ja? Ja, op dit moment nog wel. Maar ja, het zijn natuurlijk krachtpatsers in de tanksport. Dus ik denk dat zij een aantal jaren serieus aan de gang binnen. Dan kan het wel eens dreigen worden. Het kist dat Friesdamie? Nee, ik ben blij dat ik gewoon daarmee ken. En ik had aardig hier erover aan, want ik verlies steeds vaker van de dochter. Dus, ja? Maar dat is boerendochter, hè? En het schijnt dat het echt in de boerenvrouw. Ja, dienen ze dat een soort toch? Ah, nou, ik mij wil graag met mijn broer een potje dammen, maar dan had ik mee op, ja. Maar klopt dat? De boeren van vroeger? Dat klopt, ja. In een 19e eeuw, wie de wedstrijdsport is, doe echt van de groen komen in Friesland. Daar doen de Fries en ik wel in voor. En er zijn een soort boeren hier naartoe, daar is wel een tijd. Een soort arbeiders aan het werk en die gaan de wedstrijd aan.
Nou, die hier net een iPad en de app. Daar heeft het maar even vastzet. En dan kiest even een slagdwan voor u, hè? Want dat is misschien wel aardig. Doch de slag zodat hij er nou zit. Want Ja, dan, ik zal een liet slagjes zien litten. Dit is we hebben peren openingssetten dient en Swati speelt het nou een set. Nou, dat liep het wel een goede set. Het bloedt een beetje dicht, maar er komt een hele mooie combinatie in. Dat nemen wij de Tietsma set. Er worden nou 2 slijnd. oh ja, dan slaat hij hem rug toe, hè? Ja, rugtoer en het wordt nou een daam. Ja. Dan speelt het wit weer verder. Dan moet zwart wet slaan. En op dit stuit kan wit slaan. Dus dan geven we een Dit beetje... gaat flink rap, hè? Ja, het rommelt mooi op. En dat is mijn Fries damming. Als er combinaties in zitten, dan kent er aardig een mooi in. Wist hem nog Martin? Of wist hem Ja, nog ik weet hem nog, ja. Oké. Er wordt nog wet slijnd en ook slaat wit er 3 stiks. En dat is Ja? voor iemand die dat nooit zien, het is vrij lastig. Jo. Nou kan de daam in je skief staan en de skief een daam. En met Friesdam dan moet je de heegste weerde slaan. Dus hij moet verplicht de daamrouw slaan. Dan komt de laatste set van wiet. En De laatste, maar die had nog een heel soort. Ja, maar dan komt wat achterbij. Oké. Dan slaat zwart 2 skieven erouw en wiet die meent nou het hele spul van het boertouw. Huh? Zo, huppakee, eens mooi oprommen en wiet ziet 2 skieven voor. En En nou is het klaar. Dan is het spul voluut. Oké. Ja. Ah, prachtig. Mooie demonstratie. Kun wij dat, als wij hier nou een joentje aan de gong binnen, kun je het dan een beetje leren? Nou, er zit een hele mooie optie in de app. En dat is dan kun je mooi 15-4 spelen. En om te beginnen zou ik dat adviseren. Dan heeft maar een paar stukjes op boord. En dan is het heel mooi hoe het spel ook gids is. Maar Ja, want als we nog even zorgen, dit is een beetje de vastzijde ervan. ja, klopt. En als de speler drukt en dan zou ze naar je partij, dan kies ik een keuze maken uit 15-4. Ja. En als dat dan speelst, nou, dan kies dat dus Ah, bezieken. zo, ja. En dan kies ik zin een computer spelen. Of dan zou ik lees hem op tafel en dan kies onder de koffie even een spelen. Prachtig. Nou, hartstikke mooi dat je het even uitlijn hebt. Het spektakel begint dus morgen in Frencher. En vanaf waar is die leuk echt de partijen, hè? Ja, waar zitten morgen dan beginnen we in 2 tallships. Die liggen onder Zuid-Elkaar in Frencher. En daar begint het toernooi. Oké. En dat is zelf mooi. Ik doe zelf net mooi, ik Net. zit in de organisatie. Oké. Nou, dat is dan een conserver minder dus. Ja. Nou, bedankt. Een soort willen daar. Ja, dank u wel. Dat zal wel leuk worden. Ja, en dadelijk dan zorgen wij voor u op een oorfestival. Dat is het Nije Trekfestival in Noordest Friesland. Ja, en wat is het een hype worden, hè? We hielden de krek al even hoe. De Groentetuin, grote supermerken, televisieprogramma's, elke een is er gek op. Nou, gelukkig hielden wij al uw eigen tuin, maar de fantastische beheerder Aad Oosterbrug zonder water het nooit zo groeien zou. Ja, Aad, dit mensen, hè? De dingetjes van De bakjes, hè? de bekende bakjes, mensen met een helemaal slocht op ben, Ja. die klauwen haast uit in handen. Ja, het is een hype. Wat wist je ervan? Ja, het is op zich geweldig, jongen, dat Ben samen met turnieren bezig ben. En dat maak ik echt zo trots in. Het is heel belangrijk, hè, Ben, dat ik me trots in. Maar de manier... Ja, bij slimme mensen heb je om Albert. En er zit een heel team achter en het werkt wel geweldig. Maar aan de andere kant, ja, ik ben bang dat het wat op een teleurstelling uitrent. Hè, want mensen die in ons zitten, jongen, en de wil ergens niet alleen bij me, die zei ik ga 60 potjes. Ik maak zelf De weer... hessen samen 60 Ja. potjes. Je moet zelf in de caravan sliepen en de keets die voor mij en het zit trouw en ja, in de vensterbank het krijgt verkeerd licht. En het is net echt dat je nog zegt van, zo mat het. En Wat dan? Want ik bedoel, Ben die Herrit, die maakt je er toch kennis mee? Dat is prachtig. ja, dat is hartstikke positief, dat mag ik. Maar het is een beetje beterend hier. Hè? Doe kerst nog wel een tomatenplantje zeertje en opkweken. Maar wij maken daar hen en de boeten, nou kerst voort in de container gooien. We zeertje pas in april. En Dus het uiteindelijk... is een beetje hier wat beter. Dus hier wat letter maken Ja, dus. hier wat letter maken. Oké, nou ja, dat is dan een tip van ze. Dat is de paard, Aad op paard. Een nieuw thema, mooi, Miranda. Ja. Zeg wat nou misschien hoe dat gaat? Brand er maar in. Hoe zou maar er nou op uit? Ja, we moeten eens een keer achter de hagen bij, jongen. Even de blik verrommen. We gaan naar Helena de Boer van Beer Boel. Die is druïde. Ja, Die had een product door maanden staan en was staan bij turneren met de waarkast. oké. Leuk. Nou, terug fietsen. Ja, zweer maar erg man. En we wonen dus blik een beetje verroemd. Ja. En, we zijn wat bezig met biologisch dynamisch. Turneren met de maanstand. Wat kent u daar voor advies van aan? Nou, in ieder geval is het advies altijd... Je moet natuurlijk denken om de temperaturen, hè, maar dat wist wel. Ja. Maar wat daarbij heel interessant is om in ieder geval de maanden te volgen... en dan de periode van de wassende maan te broeken als de zaadperiode, dus het inbrengen van zeeën.
volle maanden dost eigenlijk even helemaal niks. En dan als de maanden weer aanneemt, dan dost klusjes als opruimen en uithemelen. Maar dan moet je eigenlijk net zitten worden. Waarom? Want nou, de stuw van de wassende maan jouwt eigenlijk een soort impuls aan het zien. De maan loekt aan het wetter op de ier. Zwaar ik voor eb en vloed. Door de centrifugaalkracht eigenlijk van de slingering in de baan om de ierde loekt de mannen aan het wetter. En we weten dat dat invloed had op de getijden, maar het heeft invloed op alle wetter. Dus, en het meeste in de natuur bestaat uit wetter. Maar het ontbreekt vaak onteerd. Want je moet dan in onze huidige maatschappij, je moet dan zitten en je moet dan dit, want anders dan komt je in de knoei met het teert. En ja, daar maken we echt wat van houden. Daar maken we zeker van houden. Dat werkt gewoon averechts op elkaar. Dat heeft ik niks met elkaar te krijgen. En het is eigenlijk heel mooi hoe de mannen ons eigenlijk dus weer ombrengt in het goede spoor. Ja. Maar dat heel, is mooi. als ik het dan even vertalen, maar is dan deze week een goed moment om spul te zitten? Ja. Dan maken we altijd donder op de fiets nou en dan gaan we los. Wat zijn we eerst, man? De radieschers of de rucola? Radieschers. Ja? Ja, dan kunnen we een test erbij komen dan, hè? Dan gaan we de sappelijk. De rucola. Om in die oren 12 baan zien dan, hè? Ja. Doe die dorst. Dat heb je net. Ja, de tuin. Nou, daar laten we wat in. Ja, Heerlijk. de eerste zit En, maar toch even waarom gaan op dat verhaal van die mannen, hè, hoe belangrijk die is. Broek staat dat al? Ja, we proberen het wel, maar het lukt altijd net. Dus het is altijd met tiert, hè. En je meer maar dat je dan op het werk maakt en ja, past gewoon altijd net. Ja, dat is een modern probleem. Maar dat is de man van de Tour. Ja, ben ik. Maar ik ga nog andere dingen. Maar heb je hem dat zelf wel eens ontdekt? Ja, in de praktijk, het is geen flauwekul. Je mag er wel even versneden vanzelf in. De meesten zeggen, die man die doogt net, ga je er wel eens zakken, dat verhaal weer wel. Maar echt in de praktijk, doe komst er gewoon achter dat sommige dingen gewoon jij erop komen of beter opkomen. Het is gewoon weer. Ja, en hoe komen mensen erachter? Want ik zit zelf net zo in de stom van de man en zo, maar kist dat de kist op internet? Ja, er zijn echt mooie sites op internet, dat kan je wel op zieken. En de hele eenvoudige, kinderlijke sites ben er wel, dat zou ik snappen, dus nou dat site al heel wat. Maar dan is dat beter als dit een beetje bij, dan doe je het echt. Dan doe je het echt goed. Ja. Het is wel een beetje serieus, het turnieren. En dit is een beetje jammer. Het is een goed initiatief, maar ja, ik hier vlieg week een dream. Iedereen hier dream. Maar ja, ik wil graag dat de squalen ermee aan de gang gaan. Eén dag in de week een squaaltuin en dan eerlijk onderwijs. Maar dat dienen wij vroeger altijd. Ja, maar er zit zo volle commercie achter nog. Je moet op squaal een keer les krijgen in hoe supermarkten werken. We gaan nog wel mooi verhalen hoe green te kweken. Maar als je op squaal een keer les krijgt van hoe supermarkten werken. En een tuin is eigenlijk het is het hele leven. Doe winst, doe verliest, het is psychologie, het is gymnastiek, alles zit erin. Maar dan mag ik eerlijk les krijgen, want er zit altijd twee kanten aan. En dan vind ik zulke acties, het is heel slim. Maar er zit meer achter. Het is een actie, maar er zit. Nou ja, klaar. Nou, daar ben wij mooi begonnen want er zit volle meer op paard. Dus we zijn Westo in shitjes wel helst en die kunnen. Nou, ik zie er nu uit na je seizoen van de Bintu. Ja. Mooi, bedankt. Ja, het Lauwersmakergebied zet daar om weekend de dwarren iepen voor elke die het erheen wil. Want voor het eerst wordt het Trekfestival houden. En dat is een festival met kunst, culinaire verrassings, muziek en theater. En bezoekers die kennen van de ene locatie naar de oren. En wij sturen uw verslagjouwer Miranda Werkman. Ze had het heel druk. Alvast even vooruit. Het is het grootste festival van Nederland, qua oppervlakte dan. Het speelt hem al jaar al om het Lauwersmakergebied heen, 30 locaties. En het dankt zijn naam, het Trekfestival, om de trekvogels die het al lang ontdutsen hebben hoe prachtig dit gebiedje is. Nou, ik neem deze week een vaproken. Agua mergulhar meu coração. Hier op Poutsma staat er bij Wierum bin balkonserenades van Ellen Bakker. Nou, ben ik heel benijd naar. En ik een mooie kans om even je binnen te zien. Komt u binnen? Ik kom graag even binnen. Wauw. Mooi. En mensen mogen hier gewoon binnenkomen kijken met het Trekfestival? Ja.
Poutsma-Staten wordt verhier toen bedrouwen die het bij gelijks brainstorm-sessies op een aparte locatie houden vollen. Als bed and breakfast is het ik particulier te hieren. Maar zo'n slipkamers, 6 badkamers, grote vergaderruimtes en overal geweldig uitzicht op de Waardzee. Vandaar maakt het trekfestival ik de balkonserenades. Mensen hebben ons al gemaild dat ze op tijd willen komen, op tijd de koffie willen, de kamers willen. Maar als ze uit de auto komen, dan gaat er zoveel stress vanaf. Dat zie je echt werkelijk waar gebeuren en niks moet meer. We hebben vanaf 2004 tot 2010 hebben we hier plannen ontwikkeld en uiteindelijk mochten we dit bouwen. En met als doelstelling, programma van Eijssen zeg maar even, een blik over de Waddenzee naar Ameland, naar Schiermonnikoog. Ja, dat was het unieke van deze plek en dat wilden we dat graag delen met iedereen en niet voor onszelf houden. Daar komt het eigenlijk op neer. Trek is een samenwerking. We trekken door het gebied met z'n allen, met de ondernemers en de regiobewoners. Trekken we door het gebied Noordoost-Friesland en Hogeland. Theater, cultuur, sport, van alles, hè? Ja, allemaal mooie plekjes uit de regio, mooie dingen uit de regio, theater, van alles. Maar om de regio te laten zien. En op 30 plekken, want dat is wel heel bijzonder. Plekken die je anders nooit zou ontdekken, ook als regiobewoner niet per se of gemakkelijk. Die 30 plekken, kleine toeristische ondernemers, van havens tot campings tot B&B's, die zetten hun deuren wagenwijd open voor bezoekers. Iedereen in heel Nederland moet zien hoe mooi het noorden van Nederland is gewoon. Het heeft zulke mooie plekjes. Iedereen rijdt wel naar het zuiden, heel makkelijk. Maar even iets verder naar Friesland is gauw al te ver. En dat is wel heel jammer. Claro, correndo até ao fim do mundo. Ja, dat zal er aan zo'n grif meer wezen. Onder de likes op Facebook verlotsen wij 2 passepartout-kaarten voor het festival. En morgen ben we op de natuurcamping in Kollenbepomp en sjuggen we bij de Wingert Friesling in Twiesel. Maar 3800 tredje vakkarstem wordt Tineke Klevering-Toons die benoemd als bestuurslid van het weddenschap Friesland voor de partij Water Natuurlijk. En maar haar 21 jaar is zij een van de jongste weddenschapsbestuurders van Nederland. Ja, dat is heel bijzonder. Om 2 dingen. Het weddenschap is natuurlijk net het meest ontsprekkende orgaan om in te gaan. Nee. En ik zal je even wat verklappen. Ik heb op deze stemd. Oh, echt? Oh, ja, maar ik zal voor dadelijk verklappen. Het heeft niks van die campagne te maken, hoor. Ja, het spiet me. Provinciale Steden, daar heb ik me in verdiepen. En weddenschap dacht ik, ja, wat moet ik? Ja. Dus ik heb gewoon met de 2 vrouwen op een lijst. Dus zij heeft dan mijn stem gekregen. Nou, dankjewel. Ja, maar wat vies ervan? Want ik roende eruit. Ik dacht, ja, is ik wel een beetje vreemd. Ik heb gewoon maar die in keersen. En wie is dat? Ja, waar is dat eigenlijk? Nou, mooi dat je die nou best. Ja. Is dat vaker, Jet? Nee, net op die manier. Maar ik heb wel heel vaak meestal net denk ik van, nou, die komt uit Ljouwert en werd dan natuurlijk gesprek met me, dus dan doch ik haar maar eens. Maar zonder dat ze echt de campagne hun troffen had. Ja, maar, dat is eigenlijk wel wat kan toch? Ja, de campagne vierde week lastig. Hè? De steden winnen natuurlijk. En de stedenverkiezingen die krijgen natuurlijk volle meer aandacht. Komt omdat het hele concrete materie is die echt tegen mijn meesting zit. En wetten, dat is dan al wat vaag en viervot en moeilijke vraagstukken. Dus ik snap wel dat meesting dat de meesting en de media er minder aandacht voor hebben. Ja. Nou, we hebben daar vragen van, nou ja, jonge vrouw, laten we dan maar eens even zien wat zij nou zo bijzonder vindt om dat weddenschap. De Kamer van Peerszaken en wij hebben toch bezocht om daar iets heel super sexy en hips van te maken. Ja, nee, top. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah, yeah. I'm sexy and I know it. Ja, meer konden we er eigenlijk net van uitzien, maar... Nou, wil iedereen bestuurslid worden. Ik denk het wel. Ik denk dat er nou een run komt op de volgende verkiezings. Nee, maar zonder... Kijk, daar binnen een paar gebieden die keer in het filmpje zitten, daar wil ik mijn vriend zetten. Pak er eens in uit.
even zin, ik vind de Groene Ster vind ik een heel mooi voorbeeld van hoe mensen natuur beleven en dicht bij een stad. En dat het net alleen nog maar de natuurfreaks binnen die met natuur in aanraking komen. Maar ik woon de studenten die festivals beleven. Dus ik vind die koppeling tussen wetter, natuur en de mensen En dat die hippen beleven. dus van die festivals. Ja, en het hippen van die festivals vind ik een heel mooi voorbeeld. Maar daar ben je natuurlijk net een heel soort van. Bijvoorbeeld natuur als Vochtelo Veenkje en ik heel wat van genietje. Dus ja. Ja, en daar heeft ik, want daar zou ik zinnige dingen over. We hebben het maar het wetterpeil te krijgen. Ja. Nou, daar heeft de Ating kijk al mening over. Het maakt omheen goed voor de natuur, het maakt omheen goed voor de boeren. Ja, Wist je zo in? klopt. Ik zit in de balans. Het is heel saai eigenlijk. Ja. Ja, ik vind nou dat het heel wat uitbalans is en ik vind dat het in balans moet komen. Je kan net zien in de boeren is van, het maakt helemaal omheug en het weet je helemaal mogelijk een boer te worden. Maar nou is het wel heel bot alleen nog boerenkans is maar. En ik wil dat de balans er is maar. Ja, nou, de beste aan 21 hier en dan mag besluiten hoe nemen hoe dit soort zaken. Ja, klopt. Werd een heel soort mensen net eens wat van jaren. Het komt wel eens een keer in de kranten. Wat dreult hij erin om dat toch te doen? Wat mij erin dreult om toch te doen, omdat ik vind het hele interessante materie en het gaat echt hoe de inhoud en dat vind ik heel fijn. Bij politieke speeltjes, bij de provincie of bij de Tweede Kamer, dat is het echt heel bot op de vorm en dit is heel bot op de inhoud en dat spreekt me heel bot aan. Toch een beetje apart, hè? Ja. Vind je net, jongens? Ik weet het. Hoe is het met hem? Heb je hem wel stemt? Heeft toch stemt op weddenschap? Helemaal vergeten. En dan? Ja, net om tijd. Net om tijd, ja. Dat krijgt dan. Dit toch in Friesland. En en toch in Friesland de hoogste opkomst qua wetenschapverkiezings. Ja, van heel Nederland. Dus. Ja, misschien heeft het wat meer uit te krijgen. Hey, wij dachten van, nou, waarom zou een jonge vrouw haar daarvoor inzetten willen? Maar waar krijgt ze dan het ze aan mooi te krijgen? Wat binnen haar collega's? Ja. Zullen we even zien waar is door aan zijn... ja, shit, dit binnen man. Ja. Vooral man. Yes. Nou, wat griezig. Ja. Ja. Dus het is toch aan zijn tussen deze mensen. Heeft daar zin in? Klopt. Ja, ik had er heel wat zin in. Vooral omdat ik vind dat het bestuur dat er zit, dat maakt misschien zorg ging wijzen van de Friese bevolking. En de Friese bevolking is net al je 60 plus in Gries. Dus. Nou, maar wat ik daar zeg is dat er een paar mensen naar Sjeu de Boel binnen bij de Sjeu de Boel Club in Snits. En dan komt er gewoon als een soort van kogelstoter, fris en hip. Ja, dat is misschien wel een beetje wat nou toch wordt inderdaad van, goh, wat weer mij en wat was een famke daar, had ze hele oor ideeën en dan dat weet dat haar. Maar nou, ik zit er gewoon als bestuurder, dus het zet dat ook heel het hele wedstrijd om gooien, maar het maakt wel eens. En de host dat ik voor jou hier vol? Ik zou het niet weer op net. Nou ja, daar ben ik bezig. Die ben jong en die komen in de politiek en denken, nee, ik stap er toch uit. Nee, ik had daar zoveel vakken stem kregen. Ik zou de kiezen voor de gek houden om te zeggen na een maand van, dit wordt een ton net. Nee, dat kijk net mij te zien hoe de kiezen, naar mijn idee. Nee, nou heeft jou politieke ambities, want daar ben ik bij D66 belutsen. Ja. Ik op een hiernaai wie staat kiezen voor de gemeente in Stellingwerf. Ja, klopt. Maar dan zou die D66, diezelfde partij, zouden we kunnen ophouden met het weddenschap. Ja. Dat is een hele goede ideeën voor. Ja, maar hoe kiest dat riem je me ook hoor? Ja, dat kan ik best wel riem mee maken. Als je zegt hoe bot meest in het wedstrijd beleef je en dat er verkiezingsbinnen meest echt heeft, goh, nou, ik heb een flauw idee bij mijn stem wat het verschil is tussen het CDA en de VVD en waarom had het nou een apart orgaan was, maar aparte verkiezings en nou, is het dan volle bestuurskrachtiger? En D66 zei het nou van, goh, we kunnen de wedstrijd onderbrengen bij de provincie als een soort van aparte commissie, net dat het yield. Maar dan maakt ze daar hoefstallig dus. Ja, maar het gaat toch net om het bestuurder, het gaat toch op het yield en om het wet en om de burger. Nou, ja, nee. Hey, dit is dus even een quote, hè? Dat krijg je dan. Ja, nee, dat is wel het idee, ja. Oké, dus die zelf hoefstallig maatje is de toekomstvisie, zeg maar, voor de komende 4 jaar hier. Ja, ik zou het weten waarom al het belastinggeld en al die bestuurders op zijn mat gaan. Nee, dat ben weinig goede argument voor. Heel bijzondere uitspraak, hoe dat is de krek, de West-Tons die waarschijnlijk benieuwd. Ja, klopt. Ja, en dat werd dan het laatste keer dus uiteindelijk. Had het onduidelijk. Ja, nee, ik net het idee dat ik je 50 jaar in wil zitten. Dat is net goed voor één bestuurder, om 50 jaar hetzelfde te doen. Maar ik ben in ieder geval heel blij maar dat ik op die stemd heb. Ja, en daar staat zoveel passie heeft. En ik zou zeggen, dochter wat mooi. Zwaar dat het goed gaat, Jere. Dankjewel. Ja, dat is een hele verantwoordelijkheid. Ja, voor al die inderdaad. stemmers. 2400 man. Ja, poep. Of 2800 man. 2800 trekje. Oké. Hey, bedankt. Dankjewel. Heren, bedankt. Mooi weekend aan wensen. Een groeisam weekend en een soort succes. Dankjewel. Oké. Ja, dit bient voor jou morgen. Dan ben we er zelfs weer. En dan mijn misdaadjournalist Simon Fijk. En daar praat ik met hem over de street van It's I. Dat is de partner van Murkie de Vries. En die wil ondertonen dat antidepressiva hem te zien die bracht haar. Nou, interessante zaken. Dat is morgen. En voor nu een hele mooie joen verder.